Zero. 0 euro. Oké, Daniel, ga jij hem erin? Ik ga er overhoor lopen, ik kan het niet meer doen. Kijk, dan ben je gewoon. Ik confirmeer mij. Ik ga toch achterlopen. Ja, ik ga ook achterlopen. Hey, kan Ik hou me vast. Mag het? Ja, loop maar. Jij gaat filmen. Ja, ik film. Ik loop wel een stukje erachter, ja? Loop dan, ik blijf een stukje erachter. Anders valt het dus weer op. Als ze eigenlijk stop wel spelen. Ja, nou en, gooi het gewoon erin, lekker boeiend. Alsjeblieft.